Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. Toen de tijd aanbrak waarop Maria en het kind volgens de wet van Mozes gereinigd moesten worden, brachten zijn ouders Jezus naar Jeruzalem, om hem aan de Heer op te dragen, volgens het voorschrift van de wet des Heeren. Elke eerstgeborene van het mannelijk geslacht moet aan de Heer worden toegeheiligd. En om vervolgens de bepaling van de wet des Heeren een offer te brengen, namelijk een koppel tortels of 2 jonge duiven. Nu leefde er in Jeruzalem een zekere Simeon, een wetgetrouw en vroom man, die Israëls vertroosting verwachtte. En de Heilige Geest rustte op hem. Hij had een godspraak ontvangen van de Heilige Geest, dat de dood hem niet zou treffen, voordat hij de gezalfde des Heeren zou hebben aanschouwd. Door de Geest gedreven was hij naar de tempel gekomen. Toen de ouders het kind Jezus daar binnen brachten, om aan hem het voorschrift der wet te vervullen, nam ook hij het kind in zijn armen en verkondigde Gods lof met de woorden: Uw dienaar laat gij, Heer, nu naar uw woord in vrede gaan. Mijn ogen hebben thans uw heil aanschouwd, dat gij voor alle volken hebt bereid. Een licht dat voor de heidenen straalt, een glorie voor uw volk Israël. Zijn vader en moeder stonden verbaasd over wat over hem gezegd werd. Daarop sprak Simeon over hen een zegen uit en hij zei tot Maria, zijn moeder: Zie, dit kind is bestemd tot val of opstanding van velen in Israël, tot een teken dat weersproken wordt, opdat de gezindheid van vele harten openbaar mogen worden. En uw eigen ziel zal door een zwaard worden doorboord. Er was ook een profetes, Hanna, een dochter van Fanuel uit de stam Aser. Ze was hoogbejaard. En na haar jeugd had zij 7 jaren met haar man geleefd. Nu was ze een weduwe van 84 jaar. Ze bleef voortdurend in de tempel en diende God, dag en nacht, door vasten en gebed. Op dit ogenblik kwam zij naderbij, dankte God en sprak over het kind tot allen die de bevrijding van Jeruzalem verwachten. Toen ze alle voorschriften van de wet des Heeren vervuld hadden, keerden ze naar Galilea, naar een stad Nazareth terug. Het kind groeide op en nam toe in krachten. Het werd vervuld van wijsheid en de genade Gods rustte op hem. Woord van de Heer, wij danken God. Zusters en broeders, dit verhaal van Simeon en Hanna, gelezen op oudjaarsavond, op de dag dat we niet het kerkelijk jaar, maar het burgerlijk jaar afsluiten, word ik eigenlijk zelf bepaald door een stukje eigen geschiedenis. Gisteren heb ik een pasgeboren kind in mijn armen mogen hebben van precies een week. De dochter van mijn broer heeft een nieuw kindje gekregen en ik mocht als oude opa, oudom heet dat dan, het kind in je armen krijgen. En dat is toch wel een hele bijzondere ervaring als zo'n kind je in de armen gelegd wordt. Een kind wat nog totaal afhankelijk is van op de eerste plaats natuurlijk zijn ouders, maar totaal afhankelijk van iedereen. Het kan nog niets, het ziet nog nauwelijks, het kan eten, drinken, het heeft zuigreflexen, het kan huilen waarschijnlijk en slapen. En doen wat het moet doen als kind om te groeien. En dan krijg je zo'n hummeltje in je handen. En dan denk ik, is niet elk kind een belofte voor de toekomst? De oude Simeon ziet dat kind en zegt dan: laat nu de Heer uw dienaar in vrede gaan. Mijn ogen hebben thans uw heil aanschouwd. Natuurlijk wordt het van dit Christuskind gezegd, waar meteen kribbe en kruis bij elkaar horen. Dit kind, voor val of opstanding van Israël, het zal de gezindheid blootleggen. Ben je voor hem of tegen hem uiteindelijk? Kies je voor liefde, voor menselijkheid, voor vrede, of kies je voor eigen belang, eigenmachtigheid, onverschilligheid voor de wereld? Ben je bereid
om te delen, om je niets toe te eigenen? Of denk je, och, wat maakt het mij uit? Na mij de zondvloed. Die oude Simeon ziet in dit kind, en mede door die profetie uit te spreken, vervult het zijn ouders met een diep besef, denk ik, hoe bijzonder dit kind is. Maar ik wil geloven, elk mensenkind dat geboren wordt, is bijzonder en draagt de belofte en de voltooiing in zich van een nieuwe, een andere wereld, een wereld van vrede, die toch zo ver weg is in onze verscheurde wereld. En met pijn is met alles wat er aan de afgelopen maanden aan geweld is geweest, aan oorlogsgeweld, maakt het duidelijk, maar ook aan strijd, aan conflicten, aan verharding van standpunten. Maakt het alleen maar duidelijk hoe ver wij uit elkaar liggen en hoe hard we geloof, vertrouwen en liefde nodig hebben om bij elkaar te komen, om elkaar te weten te vinden. En omdat we, mag ik dat zo zeggen, onze oor mogen richten naar dit kind van Bethlehem. Durven luisteren naar wat hij ons te zeggen heeft, op zijn manier, met zijn leven. En ons dat leven proberen eigen te maken. En het is een blijde boodschap, maar niet een boodschap ontdaan van verdriet, pijn en tegenslag. Het is een boodschap van, als je echt leven wil, zul je elke dag opnieuw los moeten laten, kwetsbaar worden, ja zelfs sterven. Het is niet anders. Want deze Jezus, dit kind, bracht de blijde boodschap, maar hij stierf en mensen dachten dat het einde was. En juist daarin, in dat einde, breekt die liefdeskracht baan. En dan is er geen houden meer aan voor zijn leerlingen. Dan moeten ze de wereld in om te getuigen van wat zij ervaren hebben. En dan ontstaat die Jezusbeweging. En hier in onze streken staat die onder druk, die Jezusbeweging. Maar het is aan ons de vraag, hebben we het echt goed gedaan? Of moeten we, zoals Franciscus zei op het eind van zijn leven, broeders, we hebben er nog niet veel van gebrouwen. Laten we opnieuw beginnen. Laten we opnieuw het kind van Bethlehem opnieuw tot leven laten komen. Laten we met hem op weg gaan en met hem uitgroeien tot de maat die God ons bedoeld heeft. Tot volwassen mensen die verantwoordelijkheid durven nemen, die liefde durven te geven, die willen werken aan vrede en gerechtigheid. Een wereld waar elk mensenkind ruimte van leven mag hebben. Amen.